Ik heb een diamant uit de ruimte. En ik heb hem al 52 jaar. Die heb ik vroeger een keer van mijn vader gekregen. Mijn vader zei altijd, luister, hier heb je iets, daar moet je heel goed op passen. En daar heb ik een hele studie van gemaakt. En foto's weer weggesmeten, de camera's kapot, van alles meer. En ik ging gewoon door. En ja, dan lag die steen weer een hele paar jaar weer weg. En als ik weer problemen had, dan pakte ik de steen weer. En dan ging mijn studie weer door. En toen zei mijn zoon, luid, je moet een keer met die steen heen, want dat is een echte diamant. Maar dat wist ik al toen ik 8 jaar was. Toen ik 8 jaar was, wist ik al dat ik een diamant had. Ik heb duizenden stenen om mijn huis liggen. Ik heb duizenden museums bekeken, maar er is geen één zo'n steen die ik heb. Ja, 1 steentje was er. 1 steentje. En dat was zo'n klein vierkant steentje. En dat was een diamant. Daar leek erop. En hoe groot is jouw steen? Die is bijna 5 kilo. En waar heb je de steen nou? Bij de bank. Ja. En anders had ik hem altijd nog in huis, maar nu kom ik op televisie, nu kan hij niet meer thuis wezen. Met deze camera heb ik alles opgenomen. En dan nam ik het eerst op en dan flitste ik ook wel eens en dan later nam ik met mijn fototoestel hier weer vanaf. Van dat Lietse schermpje? Ja, dat ik alle kleuren waarnam. Kwamen alle kleuren naar voren. Zoals hier ook. Dit is in werkelijkheid de diamant, maar hier komen de kleuren van de regenboog. En dat kan alleen maar een diamant doen. De kleuren van een regenboog. Dit is het bewijs dat het een diamant is? Ja, dit kan alleen maar een diamant doen. En geen één andere steen. Ja, ik kan wel andere steen doen, maar dan krijgt er andere kleuren. Deze foto is alleen gemaakt met kaarslicht. En dan kan je zien wat een kaarslicht op die diamant. Daar gaat er op blauw en dat zijn de kleuren van de diamant. Dat is geel, paars. En paars en geel betekent diamant en niks anders. En hier is dan ook nog een kleur? Ja, daar komt de kleur van de regenboog komt daar alleen voor. En dat doet alleen dat kaarsje. Dat kaarslichtje geeft alles al aan wat in de diamant zit. Kijk, en alles komt uit dit boekje weg. Dit boekje. En dit boekje is koninklijk en alles aangegeven. En alles wat hierin staat, klopt precies met de diamant. Klopt precies met de diamant. Heb je niet een wiet van deze steen? Nee, ik kom uit een gezin van 16. Alleen 1 broer wist het. Dat ik een steen had dat heel persoonlijk was. Maar ik heb nooit tegen hem gezegd, ja, het laatste jaar heb ik tegen hem gezegd, het is gewoon een diamant hoor. Maar ja, als ik in een probleem zat, dan pakte ik altijd mijn steen. Die lag soms ook bij me in bed. Want dan had het zo koud, wees wel, een diamant voelt koud aan. Hè? Als je er met de toon op komt, dan is een diamant koud. Dan zeg ik tegen die diamant, moet je ook een jasje aan hebben? Dus jij hebt wel een binding met de steen? Ja, ik heb een heleboel. Als ik in een probleem zat, ik heb ook wel eens problemen met mijn zoon gehad, dan pakte ik mijn steen. Dan ging ik soms wel heel dagen op poetsen, dan ging ik mooi voor televisie zetten, maar had ik mijn steen. Maar en hoeveel zullen dan worden wezen? Die is, ja, ik zal je wat vertellen, Bill Gates kan er niet eens kopen. Zoveel is er waard. Dus als je weet hoeveel Bill Gates heeft. Nou ja, miljarden. Miljarden. Geen één kan hem kopen. Zoveel is er waard. Maar voor mij is geld niet zo belangrijk. Voor mij is bezigheid veel belangrijker dan een stomme rot geld. Ja, maar je kan een complete eilandcapeje. Ja, nee, als ik centen krijg, dan ga ik aan mijn kindertjes mee over vuilnisbelt helpen. Dat soort ideeën heb ik daarmee. Niet voor mijzelf te verheerlijken, dan wil ik er arme kindertjes mee helpen op een vuilnisbelt. Die niks te eten krijgen. En
heb je er wel eens een expert bij, hoor? Nee. Nee, die heb ik er nog niet bij gehad. Maar mijn zoon die zei van luid, jij moet een keer voor televisie. En die heeft het doorgedraaid dat anders was ik nog niet zo ver gekomen. Maar waarom dan op televisie? Dan wou ik direct wereldnieuws maken. Ik denk dat straks de hele wereld op Delft valt. Want dit is gewoon een wereldwonder. Dit is gewoon een wereldwonder. Maar bijvoorbeeld, dan kom je de experts langs om jouw stingen te beschermen? Ja, ik ga nergens heen. Want ik mag nergens roken. Ik blijf alleen in mijn eigen huis. In mijn eigen huis kan ze later, als ze contact met me zoeken. Want als ze contact met mij zoeken, dan wil ik ook nou weten wat ik eerst voor me heb. En iedereen komt mijn Steenvoort zo niet te zien. Nee. Maar die experts komen hier dan daar om die stingen? Ja. En NASA? Ja, ik denk dat NASA hier ook langskomt, ja. Want hij komt uit de ruimte. Ja. Maar ik ga nergens heen met de steen. Dus het wordt druk hier op een Harkema. Dan wordt het hier druk. Dan zal ik Friesland op elkaar zetten weer.